Het is feest op het Stadhuis. Er zijn dan misschien geen slingers, champagne is er wel. Ik geef natuurlijk nog een flesje champagne in de kelder staan, die heb ik meegenomen. En die meidje wiepen van de met het team EZ hier de oude rond weekend heel hard aan werken hebben. En dan klinken we erin op. Wethouder Henk Dijnem is uit de schroeven met de komst van de nieuwe kolenslachterij naar de Frieske Haatstad. Het bedrijf zal naar verwachting zo'n 2400 kei in de week verwerken en zal werk bieden aan zo'n 100 mensen. En hier komt het te staan, aan de zuidkant van Ljouwert, vlakbij de Dairy Campus. Hier had Vion, het grootste slachterijconcern van Nederland, 2 bunder groen kocht op het bedrijventerrein. Het wie nog de vraag of de locatie op het Jereveen of in Ljouwert komen zoeken. Dat de kar uiteindelijk vallen is op Ljouwert, had te krijgen met verschillende factoren. Die onwijzigheid van de Dairy Campus, de concentratie van innovatie op dat plak, maar ook biogas. Maar ook de logistieke kant heeft natuurlijk wel een rol spelen. Ze zit hier op een heel mooie plak. Ze zijn snel Ljouwert uit, snel erin. Dus er zijn een aantal criteria geweest wat zij beoordeeld hebben. En ja, nogmaals, wij zijn heel erg wie met het feit dat ze uiteindelijk kiezen hebben voor dit plak. Vion hoopt het na de simmer uit te zetten met de bouw.